Hey, Geer! Oude kale nicht. Geef me nou wat te drinken, hoor. Ik heb hartstikke mijn best gedaan. Kom op. Geef me zo'n zo'n cocktailtje, zo'n dikke tropixie. En doe er dan gelijk even wat Nomo Bolero happies bij. Hey Cor, weet jij wie ik nog gekend heb? Louis van Dijk. Hey, Frogu. Hey, Krubbel. Hey, ben jij nog steeds simpelweg gelukkig? Oh ja. Geer, geef hem even een vers kopje thee. Hey, Vroog. Hey, ouwe. Hoe gaat het nou met Tas? Tas. En zijn vrouw heet eigenlijk Anastasia. En dat kan hij niet meer uitspreken sinds een gebit uit zijn bek is geflikt. Hey, hebben jullie het al gehoord van Marco Sato? Hey, Geer, ouwe kale nicht. Hebben jullie het al gehoord van Marco Sato? Hij gaat een nieuwe film maken. Ja, hij heeft nou rood licht voor nog een nieuwe film. Over al zijn successen. Wordt een beetje een langdradige film. Komt die moeder er natuurlijk weer in voor. Flaskopje. En natuurlijk alle 8 kindertjes. Ja, 8 heeft hij er, 8. Ja, hij heeft me flink ingehangen, hoor. Ja, hij zong toch jaren terug al, ik ben binnen. Ja, natuurlijk, Leon Thiessen mag er ook in. Echt waar. Je moet natuurlijk dan, je mag gewoon wel meespelen in een film. Maar ze moet wel de bek houden. Maar dat kan ze heel goed. Nou, volgens mij wordt het flop. Wordt gewoon flop. Geer! Echt waar. Gewoon mij nou. Wordt gewoon een flop, zal je zien. Oh, en dan gaat hij diep vallen, hoor. Want daar kan Marco helemaal niet tegen. Tegen een flop is hij niet gewend. Dan gaat hij waarschijnlijk nog dieper vallen dan zijn naamgenootje Bakker. Maar ik had toch ook al een hit kunnen hebben. Ik had een hit kunnen hebben met Zuid-Afrika. Tuurlijk, man. Makkelijk. Maar ja, had ik bijna een hit met Zuid-Afrika, schaffen ze opeens die apartheid af. 27 jaar zit hij maar in de cel. 27 jaar had ik bijna een hit met Zuid-Afrika, komt hij eruit. Nou, Mandela. Bedankt. Vuile egoïst. Oh, Geer. Geer, Bonnie Flikkers van de club. Hey, geel het nou op, man. Hey, je moet even weer zo'n fles pakken. En die giet je dan zo boven de mond zo leeg. Dat werkte vorige week ook goed, hè, Cor? Echt waar. Bonnie, boy, boy. Zou even dokter Berner nog bellen? Nou, je komt voorlopig niet meer buiten spelen. Humor nodig, hé. Hey. Vroeger was het zo, hè. Vroeger kon je met mij lachen, man. Echt humor nodig, bloemen bellen. Oh, joh, ben je misselijk van me. Hey, Cor, weet jij wie ik nog gekend heb? Jan Veen. Weet je wat het is? Ik heb zoiets stoms gedaan, echt stom. Geer, ik heb auw. Zie, ik geef mijn vrienden een cocktailtje. Thank you.
Sinds ze die fabriek failliet is gegaan met dat haar, ziet. Even wat het is. Ik heb gewoon zoiets stoms gedaan. Nee, ik was namelijk opeens 50. Bijna, hoor, bijna. Ik was bijna 50. Was ik opeens in de overgang. Nou, dat is toch gewoon stom. Ja, dan heb je gewoon dikke tieten, droge doos, dikke reet. Is het afgelopen? Afgelopen. Echt waar. Dag, doei doei. Volgens mij ligt er hier nog een. Ach, dit is Gorda. Ligt Gorda, man. Oh, weet je niet? Gorda, zijn trafo. Hij heeft zijn lul eraf laten knippen. Ha, was niet veel, hoor. Hij kan nou eindelijk hoog zingen. Ha, weet je wat is... Het zijn gewoon geen echte mannen meer. Echte mannen bestaan niet meer. Echt mannen, kom op. Vroeger had je nog geen echte mannen. Maar van je mannen, even serieus. Van je mannen, dan zat je om 4 uur 's nachts. Dat ze wachten met het eten. En dan kwam hij thuis en dan zei hij, vuile slet. Heb jij weer zitten wachten met het eten? En dan gaf hij je een slag voor je hartstikke man. Echte mannen. Echte mannen, die praten er ook niet over als ze vreemd gaan. Hé, Cor? Hey, serieus, vroeger had je helemaal geen voorspel of zo. Vroeger was voorspel onrop. Nou, oké, soms voorspel. 2 woorden. Bukkerkreng. Geer, wil je even van mijn dochters bellen? Volgens mij moet ik een beetje naar huis. En maakt niet uit welk hoor, geef niks. Zijn het wel gewend. Maar doe nog even 1 drankje. Even lekker een best offie. Zo naar ik hou dus van... Ik hou dus... Hé, hey, serieus, weet jij wie ik nog gekend heb? Kom wakker, hoe? Oh, ik ben nog nooit zo gelukkig geweest.